roofvogel. Oh, maar sterren zien. Daar, heeg in de loft. Oh, wat is er kreurt net. Wist wel waar dat is? Dat is een roofvogel. Ik denk een hauk, een havik of een wiekel, een valk. En hij zucht ek wat. Nevens mij. Tok, pak, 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 zo goed, Pietje. Tok, pak, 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 hij wil niet pakken. Tok, pak, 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 mijn piekenbeen is in gevaar. Tok, pak, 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 dieven, rovers, smarge meesters. Tok, pak, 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 pak. Kekeltje raast en roept dat het een aard had. Nee, ik ren al voort. Ik zal mij verstopje. Piep het Piekje bang. Haar mem docht het examen al. Daar zoest alleen op bang van worden. Ja, voortvangen, voortzocht als die naar huis komt. Als de vogel weer voort is, rent Kekeltje naar Omke Willem. Pak Willem, haast die iselijke vogels, jongen, die rottert. Die moordenaar. Daar moeten we wat ontwaan. Ons pakt er mijn piekenbeen. Kijk het Kekeltje lelijk. We moeten hem pakken en opsluiten. Je hebt er uw piekje pakt. Daar schrikt Omke Willem van. Wel, kereltje. Wij kunnen net samen alles opsluiten, hè? Ze zijn vogel. Wat zei je daar? Maar Kekeltje liet hem net uitpraten. Deze vogel is gevaarlijk, Willem. Het is hij of wij. Hij wil mijn piekenbeentje pakken. Als Omke Willem mooi doet opzieket in de tuin, zou ik zei dat het sa net kin. Willem, nou had die Kekeltje je west en ze had gelijk. Ja, die roofvogel pakt piekjes. Ja, we moeten er wat ontwaan. Omke Willem schucht eens naar de loft. Er is neert te zien. Ja. Ja, doet als alles altijd zo eenvoudig weer. Ja. Eenvoudig, wreed is het. Zijn vogel in de tuin, dat is een ramp. Ja. Dat is hoe eenvoudig het is. Ja, maar... En daar kan Willem het maar mooi dwaan. Daarom rint er maar even een blokje om. Naar de bosk. Ja, een oplossing. Nou, maar dat ik voor een dagelijks vanzelfs. Net dat ik het net slim vind zo dat er een piek... Maar het zit net al je zo makkelijk in, hoor. Daar ben ik wist van. Ja. Sa praat er bij hemzelfs. Hij merkt net dat het tot zuster wordt. En de bosk is kreut. Hoe zou dit verder gaan? Morgen maar weer zien.